Een groot gaaslek heeft woensdagochtend voor veel consternatie gezorgd bij het outletcenter in Romein. Groot alarm werden er geslagen bij de werkzaamheden aan het outletcenter in Romein. Woensdagochtend, even na 9:30, werden er door graafwerkzaamheden een gaaslek veroorzaakt. Het outletcenter was op dat moment nog toe, maar personeel was wel al aanwezig. En ook werden de boelwerkzaamheden aan Jazz City volledig stilgelegd. Zo'n 120 medewerkers van het outletcenter kosten niet in de winkel blijven. Ze zijn tijdelijk op een andere plek opgevangen. Het winkel en publiek heeft weinig last gehad van het gaaslek, zei het dat sommige mensen in een bepaalde winkel natuurlijk niet kosten bezoeken. Wij staan hier aan de rand van het Designer Outlet in Roermond, naast de uitbreiding waar wij mee bezig zijn. En daar is vanochtend tijdens bouwwerkzaamheden een gasleiding geraakt. Het gevolg is dat wij onmiddellijk begonnen zijn in samenwerking met de brandweer en politie met de ontruiming van een deel van het center. Dat is inmiddels ook gedaan en de betreffende medewerkers die zijn opgevangen. Op het moment dat dit gebeurde was het outletcenter toen al open? Nee, toen waren wij nog niet open. Dit is gebeurd voor openingstijd en het grootste deel van het center zal ook gewoon normaal open gaan. Wij zijn op dit moment bezig met de uitbreiding van het Designer Outlet en er worden zo'n 50 à 60 winkels bijgebouwd. Tijdens het bouwen daarvan is er iets misgegaan? Ja, tijdens die bouwwerkzaamheden is vanochtend die gasleiding geraakt. Wat gaat er nu nog gebeuren? U geeft al aan, het outletcenter blijft gedeeltelijk dicht. Dat is een afwachting van wat de hulpdiensten gaan doen? Ja, dat is in afwachting van advies van brandweer en politie. En daar wachten wij op dit moment op. Maar een deel van het center is dus gewoon open. Weet je al wat er aan de hand is? Ja, een gaslek. Mag er niet door? Nee, mag niet door, nee. Kom je hier dukken? Ik woon hier. Dus, Dankjewel. ja, alsjeblieft. Ja, rond 9:30 is tijdens graafwerkzaamheden is er een middeldruk gasleiding geraakt, waardoor een grote gaslekkage is ontstaan. Brandweer is ter plaatse gekomen. Die hebben gelijk grip ingegeven vanwege het ontruimen van het outlet. Dat is gedeeltelijk gebeurd. Dus een gedeelte van de outlet is ontruimd. De gasten die zijn naar het gedeelte overgebracht wat nog open is. Personeel naar de dichtstbijzijnde of de aangrenzende bioscoop. En de situatie op dit moment is dat de situatie veilig is. Continu worden er metingen verricht. En er is op dit moment geen gevaar voor de omgeving. Verder gaat gebeuren, Annexus is ter plaatse. Die zullen aan de hand van tekeningen kijken van oké, hoe loopt het leidingnetwerk? Waar kunnen we blokken? Want ja, je moet niet hebben dat ook nog gedeelten van de binnenstad zonder gas komen te zitten. En als dat bekend is, dan zullen ze beginnen met het dichten van de lekkage of het blokken van de leiding. En is het klaar. Ja, dit is een gaslek, hè. Dus verder weet ik ook niks. Dus, alleen een gaslek, dat hebben ze me verteld. We mochten stoppen met werken, dus dat was alles. Wat was hij aan het doen? We waren aan die beplating bezig op het dak, dus dat was alles. En we moesten weg, we moesten ermee stoppen. Dus dat was het. En nu moet hij hier wachten? Ik moet hier wachten nog, ja. Dus tot ze het me vrijgeven, ik weet het niet. Dus wachten, afwachten. We waren hard aan het werk. En toen? En toen liet hij een scheet. Ik zeg, ik ruik gas. Toen ging ik naar een uitvoerder, ik denk, ik ruik gas. En toen is het begonnen eigenlijk. Ja, nou volgens de brandweer is er een gaslek ontstaan. En ja, wie zien moet er allemaal van de bouw af. Dus, en precies wie de verder dat weet ik ook niet. Dus we staan hier allemaal een beetje te wachten van wat gaat er gebeuren. Ja, en dat is eigenlijk het. En u kunt niet verder met die werkzaamheden nu? Nee, want wij staan boven en we moeten branden. Dus wij hebben open vuur. En ja, zolang de lek nog niet dicht is, dan maken we niks. Dus staan we heel even stom te kijken. En ja, dat zal ons werkgever niet fijn vinden, denk ik zo. Nee, maar ja, het zijn gewoon van die dingen die gebeuren. En ja, dan moeten we gewoon wachten nou. Er is een gasleiding doorboord op het nieuwe gedeelte van het outlet. En
daardoor is alles eigenlijk ontruimd tot nadere instructies. Dus we mogen ook niet doorwerken. Wij staan te wachten tot wij door kunnen gaan. Dus het kan een uur duren, maar het kan ook 2 uur duren. Wij zijn bezig om, zoals jullie zien, een nieuwe gedeelte aan legato te verbouwen. En daar waren we eigenlijk mee bezig. En er moesten een aantal gaten geboord worden door de elektricien en de buitenmuur. Zodat wij inderdaad door kunnen met de rest. Maar het is wachten nou. Goedemorgen heren, ook al een vreugde op pad. Jazeker, we gaan even rondlopen met een nieuw bad Jasper Freek. Wat vind je nu dat gaat? Ik zit het ook op en dan zo te zijn. Ja, dat is op mijn YouTube kanaal, ja. En Hoe kunnen we dat terug zien? op Freek van Etten, dat is mijn eigen YouTube kanaal. Daar upload ik af en toe een video op. Niet gewoon nu op mezelf. Dus ik dacht ik bewijs even dat ik op mezelf kan wonen, even van bij het ergens. Dus, We hadden niks vergeten zo te zijn. Nee, ik heb mijn zus aan, onderbox aan, dus ik denk dat het wel goed is. Heb je metgekregen wat aan de einde is? Hier Nee, echt niet. is een gasvlek en het gedeelte van het outlet is afgezet. Dus we hebben nog spannend nieuws vandaag dan voor het kanaal. Oh ja, ook dat nog. Dan groot truc denk ik. en dan gaan we eens kijken. Ja, ik moet er nu een geheugenkaart halen, dus ik denk dat ik naar Hoes toe ga. Maar anders komen we zo even terug even kijken. Succes! Ja, dankjewel, Gerard.